comfortabel. Misschien kom ik daar ooit nog een keer voor te werken. Nou werk ik er nog. Het zou mij waarschijnlijk toen ik wil kozen op vormentaal. Mijn vormentaal is redelijk direct. Dus je kunt duidelijk zien dat dit een Friese vlag is. Alleen het bent draaien baan, maar draaien pompenbladen ertussen. Het is net puur, hij is net als vlag, zij is maar om de buizen heen plakt. Ik ben gewoon net een poelhaarfiguur. Ik vind het leuk om te werken en ik wil graag mijn eigen ding delen. Dat het me goed is, dat het inhoudelijk me klopt. Maar ik ben, ja in feite, ik ben grafisch ontwerper. Dan als grafisch ontwerper werk ik hoofdzakelijk op platte vlak, dus 2D. Maar mijn leven laat ik heel erg bij het rompelijke stuk en dat is 3D-stuk. Fries is mijn moederstaal, dus ik praat het altijd. Denk ik in het Fries. Kritieken die je krijgt op het Fries, dat zal meer uit de jaloezie voortkomen dan dat het Noorden reden had. Dus ik zei altijd dat er zijn wordt van het is een dialect en het is toch echt een taal. Verder nergens om, het is wel een taal.